Nou, goeie. Hi. Hoi. Wat ben je aan het doen? Ik ben onderwijs naar Zwolle voor het conservatorium. Oké. Maar ik doe de koffer. Ja, En wat speel is het? cello. Oké. Cello, hoe komt het zo bij? Dan ik wil altijd veel spelen, maar die weer leuker. Ja? Ja. Wat is er leuker? Het had een volle rieke zwidde, mooi brede gloed. Net zo schel en heeg. Dus dat maakt het een stuk mooier, vind ik. Ja. Oh, bijzonder. Maar dat is nog vrij jong, of net? Ik ben 21. Oké. Maar en naar het conservatorium? Ja, ik wil de opleiding docent muziek doen. En ik doe nog de vaaropleiding en dan krijg ik les op het conservatorium in Zwolle. Hoe was het altijd al in de muziek? Ja, ik weet ook net precies welke was van dat eigenlijk. Nee? Nee. Maar muziek, dat voest altijd van jongs af aan al mooi. Ja, dat is altijd al een passie geweest. Ja? Ja. En komt dat dan toch niet in orde? Of waar komt het waar? Maar ja, bij ons thuis werd eigenlijk altijd wel muziek draait, dus daar zult wel bij komen. Ja. En nou, maar best ik van doel om in een groter orkest te spelen? Of? Ik speel momenteel bij het Fries Jeugdorkest. Dus dat is ook al een beetje. Ja, later vind ik het ook wel leuk om in een groot orkest te spelen, maar dat lukt het even zien. Dus ja. Nee, de voest dus een beetje op natuurlijk, want hij is al prachtig hier. Dank u wel. Ja. Ja, Maar en vinden ze dat thuis ook wel leuk? Dat is ja mijn mem verft me hier, dus Oh, sure. Dat scheelt. daarom. Ja. Maar is het dan nog andere hobby's of is muziek echt toch al alleen nog die ding? Nou, ik rijd momenteel stage hier op de squalle hierachter. En daar haak ik ook muziekles doen. Dus ja, het is band en muziek, dus muziekles is dan perfect combinatie. Ja. Maar in welke leeftijd ben deze band dan? Ik rijd nu stage in groep 8, maar ik ja dan ik wel muziekles uit van groep 4, van groep 4 en 6. Ja, want dat liep me wel draaien, want die band stien er wel voor iepen voor muziek. Ja, Ja, ik wil voor de klassieke muziek. dat had ik nog net niet. Dat komt nog wel. Dat komt nog. Rustig Langzaam opbouwen. gewoon. Ja. Maar ik wil nou vooral, denk ik dat mijn passie toch is, mijn muziek, passie, Trojan, aan die volgende. En dan zien hoe zij dat dan aangaan. Dat vind ik heel mooi. Hoi.